West-Friesland. In dat programma laten we alle weken reportages in. Zat hij in het verliezen uitstuurd binnen door het nationale programma Van Gewest tot Gewest. En omdat wij de Friese reportages zijn, zitten we aan tafel bij Johan van der Zee. Want hij is de man die jaren en jaren lang die reportages maken had. En ik zit met je maar zeggen, Johan, wij gaan nu naar een reportage van die uit 1970. Dat je een staveren bezeigen. Ja. En hoe kwam je erbij om naar staveren te gaan? Nou, ja, de staveren had mij altijd wel wat interesseren, want daar is het verhaal van dat weer zo'n geweldig mooie stad en het is eigenlijk niks meer. Dat vond ik altijd wel nieuwsgierig om daar eens achter te komen. Maar wij kregen op een bepaald moment het aanbod dat wij de beschikking krijgen over een fjouwer camera-trein. Nou, daar gingen wij helemaal geen ondervinding mee, want wij gingen maar één cameraman, filmcameraman en een loodsman gingen wij op paard en maken reportages en zitten dan film te monteren. En nu komen er in iets van 20, 30 mensen die komen naar Staveren bij een trein en fjouwer camera's en daar moesten we wat bij bedenken. Nou, vroeger bij de Rono maakten we wel eens dwarpsjoenen en ik had toen het idee, zo'n soort programma wil ik wel eens nooit zien. Daar hebben we mensen uit Staveren bij elkaar zocht. En dan ben we in een café. Het laatste ik in café Volkertsma zitten hier, want daar hadden die mooie wandschildering, maar die winnen maar vakantie. Toen ben we te landen gekomen in het vrouwtje van Stavoren. En daar hebben we een hele jongen met allerhande mensen zitten te praten. Er weer een collega bij. En Peter de Ruiter, die weer redacteur in Utrecht. En Peter en ik hadden daar dus mensen geïnterviewd. En we hadden wat in de stad, hadden wat filmen. En nou, daar kwam dus een programma van een Jelle Oren kwam daaruit. Ja. Al wat meer ook zelfs. Ja, 23 minuten. Ja. Weer programma. We zullen wat inknippen, omdat we het anders door net sneller te kennen. Maar je kent mij, jouw camera's ken je dus meer dan Minion. Nou, dat weet ik net. Maar één keer is het echt een heel soort. Alleen dan moest een paar dingen oordwaan of deze steen vast. Dus de steen in die zeel steen een jouw cameramessen. Nou, en er zit in een regiewijn zit een regisseur en die keert de beelden. Wij altijd, de cameraman en ik, together de beelden kiezen. En nu zit er nooit. Wie één vraag beteren, dat mag ik maar één. En door hier, hij op het moment dat degene die het ontwerpt wie iets wichtigs zei je een eind tot wetter zwemmen. Dat soort dingen gebeurden. Want zo'n regisseur versteer ik geen Fries bijvoorbeeld. Nee. Dus het weer wel een oorsoort programma als dat wij winnen. Nu weer een programma. Zullen we eens zien? Een programma van 3 november 1970. Hoe staan? Nou, ze was heel erg trots en gierig. Er zaten heel veel schepen en pakhuizen vol met goud en edelstenen en zilver. En ze had heel veel schippers die voeren elke dag weg naar verre landen. En hoe zag het huis eruit? Ja, heel mooi. Het was van goud en de deuren waren van zilver. En de trappen? Dat weet ik niet. En de stoepen? Dat weet ik ook niet. Ze zeggen wel dat de stoepen ook van zilver of van goud waren, hè? Kun je nog wat meer vertellen over hoe dat huis eruit zag? Nou, ja, ik denk met een gouden stoep. Dacht ik wel. En staat het huis hier eigenlijk nog in Staveren? Nee, het staat er niet meer. Zeg, en nou is er in het verhaal gebeurt er wat, hè? Ja. Wat? Nou, ze moet een schipper, die komt op een stormachtige nacht. Komt bij haar en dan zegt ze, dan moet je naar verre landen om iets heel kostbaars te halen. Doet hij dat ook? Ja, maar hij weet het eigenlijk niet, want ze heeft al zoveel. En dan vindt hij in een land heel mooi tarwe en hij denkt, dit zullen de mensen in Staveren mooi vinden. En vonden de mensen dat mooi? Ja, maar het vrouwtje was tevoren zelf niet. Wat deed hij? Die liet het in zee gooien. Over? Stuurboord. Wat is dat, bakboord en stuurboord? Nou, ja, het zijn twee kanten van een schip. Nou, en was het verhaal toen afgelopen eigenlijk? Nee, want ze zei, als ik deze ring in het water gooi en ik vind hem later weer terug, dan word ik arm. Nou, dat gebeurde natuurlijk niet, hè? Ja. Ja? Ja, zo'n beetje. Ja, want een knecht van haar die kocht op een markt een vis.
En toen zou hij hem schoonmaken en toen stootte hij op iets hards. En toen was het de ring. Dit is de oudst bekende plattegrond van Staveren uit de 16e eeuw. Hier staat helemaal in het noorden het Blokhuis nog op. Dat was een kasteel. Dat is gebouwd door Karel V, of in opdracht van Karel V, om Staveren en ook om Friesland in bedwang te houden. Wat is dat nu, dat blokhuis? Dat blokhuis dat is nu het voetbalveld. Dat stond op de plaats waar nu het voetbalveld ligt. Volgende. Dit is het stadshuis, zoals het er in de 18e eeuw uitzag. Later is het verbouwd. De toren is er afgebroken en de trap is ook voor het stadhuis is ook helemaal verdwenen. En er zijn andere deuren ingekomen en andere ramen. Het was, volgens de mensen toen was het een belangrijke verbetering, maar ik had het liever zo gehouden. Dit is trouwens, ja. Alleen een beetje klein uitgevallen, want u heeft hem... Het is natuurlijk op een zekere schaal gebouwd. Precies weet ik die schaal nou niet, want dit is een van mijn eerste modellen die ik gemaakt heb. Maar u, meneer Van der Schuit, heeft hem gemaakt? Ik heb hem zelf gemaakt, ja. Hoe lang bent u daar nog mee bezig? Nou, ik heb hier 3,5 week werk mee gehad. Niet langer? Nee. Dat lijkt me heel karwei. Ja, maar dit is nogal eenvoudig, hè. En er zit niet zoveel binnenwerk in. Dat valt nog wel even mee. Het waren eenvoudige scheepjes? Ja, het waren visserscheepjes, hè, die ze hier in Staveren gebruikten. Alleen in Staveren? Ze worden in Staveren gebouwd en in de Gasmeer werden ze gebouwd. En ze werden gebruikt voor ansjovis en haringvisserij. Maar hoe ze verder op zee waren, dat kan ik niet zeggen, want ik ben geen visserman geweest. U was wel op zee? Ik was wel op zee altijd. Maar geen visserman? Maar geen visserman. Van der Schuit hebben het net over de jollen gehad. Rond de eeuwwisseling, toen waren hier 80 jollen. En toen was de visserij, dat was hier de opkomst van Staveren. Er werd veel ansjovis en haring gevangen. Het ene jaar meer dan het ander. En dat was... feitelijk, er moest de hele plaats van bestaan. Als er een goede ansjovisteelt was, zoals ze dat hier noemden. Nou, dat was het hele jaar, dat was goed. Was er geen vis, nou, dan was het een slecht jaar. Voor heel Staveren. En hoe is het nu met de visserij? De visserij die is hier ontzettend afgezakt. We hebben nog 8 goede visserlui. En die verdienen ook nog goed hun brood. En ben natuurlijk ook altijd nog een rokerij en nevenbedrijven. Ik persoonlijk verdien vandaag aan de dag nog aan de visserij. Maar ja, in verhouding tot toen bestond praktisch heel Staveren van de visserij. En dat is natuurlijk vandaag niet meer zo. Alleen op de wanden van café Volkertsma vind je nog iets terug van het oude Staveren. Maar daarbuiten niets meer. De Zuiderzee werd IJsselmeer en de straten van Staveren zijn stil. Er wonen ook nog maar 912 mensen in het stadje. De bedrijvigheid die er nog is, heeft nog altijd met water te maken. Botenbouw en botenverhuur. Klippers en andere oude vrachtschepen komen iedere week de thuishaven iets van het oude aanzien teruggeven. Het drukste punt van Staveren is de Nieuwe Sluis. Denk om de sluisdeuren. Dringen om op het IJsselmeer te komen. Of naar binnen te gaan. Want er zijn meer ligplaatsen dan woonplaatsen in Staveren. En wie zich de luxe van een dure boot en ligplaats niet kan permitteren, kan zomers altijd nog met de veerboot uit Enkhuizen binnenkomen. En kan meteen doorgaan, want de trein naar Leeuwarden sluit op de boot aan. Maar Staveren heeft toch nog wel iets te bieden.
Staveren heeft heel veel te bieden. Veel IJsselmeerpaling. En veel frisse wind, veel frisse lucht. En er is veel gezelligheid en veel intimiteit. Maar dat is ook allemaal façade. Hè? Ik bedoel, als je dat zo ziet en die berichten zo hoort. Ik zie het min of meer als een grafkrans op het lijkkleed. Hè? Want als die gemeentelijke herindeling doorgaat. Nou ja, dan gaan een heleboel gemeentes in Friesland die gaan van de kaart. Hè? Onder andere ook Staveren. Wij willen die sluis open hebben in Staveren. Omdat het eigenlijk het enige oude is wat er in Staveren nog over is. We hebben die sluis, dat was eigenlijk het ontmoetingspunt van de Oud-Staversen. Daar werden de schepen geschud, daar kwamen de Oud-Staversen altijd bij elkaar. Daar was de leugenbank, daar werd alles verteld wat er van Staveren gebeurde. En dat was eigenlijk het punt. Daarom willen we die sluis open hebben, maar er zijn nu meer factoren gekomen. Er was dus zeg maar die nieuwe sluis is gekomen en er is een enorm jachthavengebied gekomen aan de andere kant van de sluis. En ja, het is, die mensen komen hier veel met vakantie, maar ook in de weekenden. Dan heb je dus in die zondagen vooral heb je een enorme piek. Ja. En dan is het verschrikkelijk druk in die sluis. En als je dan die oude sluis weer open had, zeg maar, dan kon je in zo'n piek kon je dus die schepen hier ook schutten. Ja. En dan zou die nieuwe sluis dus een beetje ontlast worden eigenlijk. Ja, ja. En daarmee willen wij die sluis ook open hebben. Ja. Meneer De Groot, u bent hier lokale burgemeester, hè? Gaat die sluis ook weer open? Ja, inderdaad, hij gaat open. Het heb een tijd geweest, dan leek het erop dat hij niet open kon. Maar hij komt nou weer open. Zo de papieren vandaag aan de dag staan en de medewerking van de provincie is, dan komt hij weer open. Hoepelen om het kampioenschap van Staveren. Want het is feest. En samen met het naburige Warns is de stad in staat een heel muziekkorps op de been te brengen. En dat gaat voorop in de optocht. Wat zie je nou in zo'n optocht? Dingen die de mensen in de stad bezighouden. Het vrouwtje hoort er nog altijd bij. Toch zijn er wel andere dingen in Staveren gebeurd die de gemoederen bezighouden. De oude sluis is dicht en het voortbestaan van de gemeente wordt bedreigd. Daarom reed er in deze optocht een levensgrote vraag mee. Hoe komt het in de toekomst met onze Elfstedentochten? Dat stond achter op die wagen. Ja. En dan is het eerste wat ik me afvraag, hoe waren die Elfstedentochten dan? En dan denk ik in de eerste plaats aan die op de schaats. En meneer Cuperus, u bent daar nogal bij betrokken geweest. Nou ja, ik heb een stuk of 5, 6 meegemaakt, dus ik weet er wel iets van. Hoe was dat? Nou, de eerste die waren zeer leuk natuurlijk, want dan waren er weinig deelnemers. Hè? Maar dat groeide allemaal aan natuurlijk. Dat de laatste, we hebben ze in 40, 41, toen liep het ook al aardig boven. Toen ging dat nog, maar daar hebben ze, ik meen, in 3 of 56 gehad. Er werd het druk en de laatste was in 63, dat was onvoorstelbaar druk natuurlijk. En dan is het een warm dagje hoor, ondanks de kou. U stond in het café? Ja. En daar kwamen meerdere mensen natuurlijk, niet alleen, want dat kan je alleen niet besloffen, maar daar heb je wel medewerkers bij. Maar ja, het is zo moeilijk natuurlijk in een klein café om dat allemaal te verwerken niet. Dat kan niet eens? Dat kan niet, nee, dat kan geen stukken na. En ja, het liep met het weer ook tegen. Slecht weer, toen ze hier waren, want ze komen dan van Leeuwarden al over Sneeksloten hier naartoe. Nou, op een zeker moment, dus zegt mevrouw, dan weet ik het niet, maar nou is er chaos. Ik geloof dat er wel 3.000, 4.000 mensen in staan. Die was er ook inderdaad, het was verschrikkelijk.
En die mensen zagen de meeste geen kans meer natuurlijk om naar Leeuwarden toe. Zo slecht was het weer. We hebben de spoorwegen, hebben extra treinen neergelegd. Maar de meesten, u weet het wel, die zijn op Noorden. Dus die staan er meteen op sokken bij je voor de deur niet. Dat waren nog een klomp en de laatste vinden was hier en daar. Dat werd meegenomen. Niet dat die mensen graag diefstal plegen wouden, maar ze moeten het redden niet. Maar dat was wel een belevenis, hè, hier in... Hier, och, mijn lieve man, ik weet nog... Ja, ik heb hem ook weer gekregen. Het was hier de Friese zoon, die was bij mij als kelner. En we hebben altijd prettig gewerkt. En toen zegt hij tegen mij, er is een meneer die heeft me op het schouder getikt dat we weten wie er aan die ronde tafel zit. Nou, er zitten zoveel mensen en ik kan het niet bijhouden. Hij zegt dat is Lindman Holman. Hè? Lindman Holman, ja, een prachtige sportieve man natuurlijk. Ja, ik zei, ze kent mij best vertellen, maar ik ken die goede man niet. Nou, ik zeg, geef hem maar wat te drinken. En hij zei, je moet hertensoep hebben. Ik zeg, gooi voor. Maar die meneer Lindman Holman, was er helemaal niet blij mee dat ze een attent erop maakte wie het was. Die wou liefst daar zitten, net als ieder ander, begrijpt u wel. Zo was dat. Ja. Maar dit, we kunnen er de hele tijd over praten. Wat? Ik kan er wel een week over praten, wat ik niet in beleefd heb. Dat wordt te lang. Maar dit dreigt afgelopen te zijn. Nou, tenminste, dat vinden ze hier in Staveren. Met ja, dat zit nog. Ja, oké. Maar u zegt bijvoorbeeld, als die gemeentelijke herindeling... Of laten we eerst even de wethouder laten vertellen wat het nou precies is, die gemeentelijke herindeling. Wat gebeurt er? Nou, die gemeentelijke herindeling, dat is eigenlijk al lang niet het feit. Kijk eens, in eerste instantie werd dus dat verzoek gedaan, of dat wordt gedaan aan de Kamer straks, om dus die gemeenten samen te voegen. Maar dat houdt nog in dat er natuurlijk een hele politieke procedure volgt. En toen wij daar eerst kennis van kregen, nou, ik wil wel eerlijk weten, ik ben wel een beetje impulsief. En toen heb ik uitdrukkingen gepleegd die waren niet te veronder de kerstboom. Maar in ieder geval, naarmate we dus ook weer een beetje bekoeld zijn en we dus wat meer kennis van de procedure hebben gekregen, komt het mij voor dat we eigenlijk helemaal nog niet zo bang behoeven te zijn. Dag burgemeester. Dag meneer Van der Zee. Gaat met u? Uitstekend, u ook? Het is een beetje moeilijk om te bepalen waar ik nou moet zijn. Dit is uw huisdeur en dit is de deur van het gemeentehuis. Hoe lang zal dat nog zo blijven? Nou, als u mij vraagt hoe lang dat nog zal blijven, dan hoop ik in de hele lange tijd nog. U bent een tegenstander van de gemeentelijke herindeling? Volledige tegenstander en ik zal ook tot het uiterste mijn best doen, samen met de gemeenteraad van Staveren, om te strijden voor het behoud van de gemeente en voor de zelfstandigheid. Nou is er toch wel een tendens om te gaan naar grotere gemeenten. Hè? 900 mensen is natuurlijk erg weinig en daar een apparaat voor te hebben, dat kost geld. Ja, inderdaad, dat ben ik wel met u eens. En men spreekt dan ook wel over binnengemeentelijke decentralisatie. Nou, neemt u maar van mij aan, dat is een zoethoudertje, dat is een fopspeen. En ik wil u wel eerlijk bekennen, ik heb de leeftijd gehad om nog te geloven in sprookjes. Ik geloof niet aan die decentralisatie. En bovendien, inderdaad, de financiën zullen een rol spelen. Maar wanneer de gemeente Staveren, de stad Staveren, een fractie zou krijgen van alle kosten die herindeling straks met zich meebrengt, dan waren wij uit de financiële problemen. Dat wil ik u wel garanderen. Als gemeentebestuur vecht u door voor het behoud van de stad Staveren en de gemeente Staveren? Tot het einde toe zullen wij strijden. En dat strijden, dat zit ons wel hier in het bloed. Want in de historie is hier meer strijd gestreden. En dan denk ik even aan de slag bij Warns. Lever, deer als een slaaf. Nou, en datzelfde gebeuren, dat ligt nog ons hier heel goed. En wij zullen strijden tot het bittere eind. Stad Staveren, zegt u toch, hè? Ja, op het moment is het nog dus Staveren, maar binnen zeer korte tijd dan zal het weer Stavoren, de oude historische naam zoals die altijd geweest is, weer in ere hersteld worden. Stavoren vanaf het ontstaan van de gemeentewet in 1815, toen was het ook Stavoren. En ook in de grijze oudheid, toen had ook de stad de naam Stavoren.
En ter voorkoming van misverstanden, want die komen herhaaldelijk voor. Want op de Veluwe, daar ligt ook het plaatsje Staverden. Hoe vaak gebeurt het niet dat hier vrachtauto's met een lading komen en dan een of ander adres zoeken. En dan blijkt dat men niet in Stavoren moet zijn, maar in Staverden op de Veluwe. En niet alleen in het vrachtvervoer of iets dergelijks, zelfs bij de posterijen beschikt men niet altijd over de nodige kennis. Want bij herhaling ontvangen wij post. En dan is het eerst in de gemeente Nunspeet geweest. De post die wordt al helemaal op de grond geworpen. Maar... Ja. Ik heb ter illustratie het bewijs hier in handen. Bevolkingsregister gemeente Staveren. Geopend op het gemeentehuis te Nunspeet. Waarvoor onze excuses. En dan wordt het doorgezonden naar ons. En dat is bij herhaling. Ze openen nog wel wat, hè, daar in Nunspeet. Ja, dat zal dus in de toekomst een verlichting geven van de administratie op het gemeentehuis in Nunspeet. Ik wens u er veel succes mee. Fijn, ik dank u zeer. Er is zelfs prachtig zo'n reportage over Starem. En je zag ik nog dat er praat wordt over de nieuwe sluis, wat intussen alweer een oude sluis wordt is, omdat er vergrut is. Zo gaat het dan in de recreatie vanzelf. Maar de kerstpatiënt, door haast wat met Starem natuurlijk. Nou, ik had er wat naar gekregen. Ik ben de Mastertar hier. Nou, ik ben daar een week lang of 2 weken lang elke dag geweest. En dan krijg je contact met mensen en nou, dan krijg je wel wat mee staan. Maar dat vind ik wel mooi. De zee er vlakbij. De zee er vlakbij, dat is prachtig. Ja. En dat we eigenlijk in het begin deed van de charterskippen en die kwamen dan echt voorbij en dat kon ik filmen. Dus ik geloof net dat de abt van Starem, dat vond ik altijd zo'n mooi skip. Maar die kwamen ook net voorbij, maar dat weet ik niet meer. Nee, die heb ik net voorbij komen zoeken, maar die Zilveren Zonnebest doe ik al West. Ja. Nou, alles regisseur erbij, dus je moet niet net meer te monteren naar de team. Nou, daar zie je dus echt, want wij mochten eigenlijk, video mochten wij net aankomen. Dan moest er dus een echte regisseur, want bij de NOS wie het zei dat als het over slagjouwer was, nou dan mocht wel maar een filmploeg op paard. Maar op het moment dat er video aan de post kwam, dan moest er een regisseur, iemand die de regisseur hield, moest erbij. En dat was echt een strijd van waar bepaalt dan wat er gebeurt. Bij de NOS wie het zei dat de meesten, nou de verslagjouwer wie er voor de vraag parteren en net meer. En dat willen wij net wennen. En daar was er wel eens toch van dit ik zelf wel bepalen. Ja, nou ja, dat wie ik wel zei. Ik zit wel bij de montage en ik ga er wel wat door te zeggen, maar dat wie een oren manier van werken. Ja. Starem in jongetje in Zandvoort. Nou, ik ben er weer met ditzelfde programma Gewest Friesland en een show op en in het archief, het rijke archief van het programma van Gewest. Dat Gewest onder dus dag.